Dinnershow is een theatervoorstelling van het productiebedrijf Spoonk van Caro Kroon. Ben je ergens? Kennelijk is het moeilijk wat dit honden, ja, want als het zucht wat ze al hier bij het oin het en in de gaten horen moet. Oh, dit moet Anne-Marije hebben. Oeh, help. Ja, staying alive. Nou, ga weg jij, joh. Gaat het goed allemaal? Ja. Oh, mooi. We zijn nog niet gezenderd, maar we willen hem gewoon even zingen. Straks dan, na de consternatie-act, denk ik, of zo. Ja. Of misschien daartussenin, ik weet het niet. Doe jij maar iets leuks, ik weet het niet. Ik ben gezegend met heel veel energie, dat is echt geweldig. Dus bij mij is het altijd meer moeilijk om ja, zeg maar de rust te pakken dan gewoon bezig te zijn. Kom eens dicht bij mama. Mooi is die. Leuk. Ja, tof. Je moet alleen wel je BH naar onder trekken, darling. Caro is geen onbekende in het theater. Ze maken jeder de iepen losspullen Snorro. Ken jij dat mopje van die cipier die last had van een vlieg? Hij sloeg zichzelf een bloedneus. En Lang en Gelukkig. Ze woont er 3 gouden gurbes mee. Weet je, ik zou als een dag geen prins willen zijn. Maar dit is weer heel wat oors en deze dinnershow kan ik net boeten door. Ik maak eigenlijk vooral buitenvoorstellingen en tot nu toe is dat om het atelier heen geweest, omdat er gewoon echt hele mooie locaties waren. En ik wilde heel graag iets met theater en eten doen al heel lang. En toen dacht ik, ja, ik heb wel andere locaties gezocht ook, bijzondere locaties. En toen zei mijn vriend opeens, waarvoor doe je het niet gewoon in je atelier? Het is nu wel wat netter, maar want het is ja, een soort van... ik heb heel vaak het gevoel dat het een soort ontplofte bom is hier, weet je. Omdat ik gewoon, ja, dan doe ik allemaal dingen door elkaar en klussen. En soms heb je niet eens de tijd om het uit te pakken. En nou, ik heb ook heel veel stagiaires rondrennen die ik echt als mama achter de kont moet zitten dat ze alles opruimen. Dus ja, het is nu wel een beetje geanceneerd, zeg maar. Zalige siepeltjes. Sing out a song of good cheer. Now's the time to roll the barrel for the gangs. Het is alweer wat dreig in de keus, maar ook iets maar terug. Ja, ik weet ook niet wat het is. Het lijkt wel of het steeds beter gaat ook, maar dan moet je afkloppen natuurlijk, ongeverfd hout. Maar nee, ja, ik weet ook niet wat het is. Maar het komt denk ik ook omdat ik gewoon heel veel verschillende dingen doe. En ja, mijn ervaring wordt natuurlijk ook steeds groter. Maar mijn moeder zegt altijd tegen me, kind, hou je nou nooit eens op. En dat is eigenlijk ook gewoon, ja, het gaat bij mij maar door, weet je. Echt, ik heb gewoon heel veel ideeën. Ik heb bij alles een idee, zeg maar. I got a date at 8 to celebrate. Wat ben die verwachtings? Ik heb geen verwachting, ik liet me verrassen. Nou? Slag het dat? Het slaagt dat nou daar wel. Ja, nee, prima. Smaakt het? Ja, die is ook weer een beetje flauw. Maar dat is nog maar het begin, hè. De wien is heerlijk. Ja, komt vast goed. En wat haal je oma uit het circus? Nou, vind ik fantastisch, ja. Helmoet hier, die heeft soms een heel klein beetje het gevoel dat jij... Wat dan? Nou ja, dat jij niet... Wat dan? Ik hoor niks. Niet zeggen, papa. Wat dan? Nou ja, dat jij niet van Helmoet houdt. Misschien moet je die jongen even zeggen dat hij zich daar niet zo onzeker over hoeft te voelen. Moet dat nu? Ach, doe maar. Dat is fijn voor hem en dan ben jij er ook vanaf. Zo. Oké. Kijk hallo. Laat nog een gaatje, er is toe. Of het nou Spaans of Italiaans is.
of op zijn Hollands, maakt niet uit. Waar de voet is zeker, het is toe. Blijf even zitten, er is toe, er is toe. En wat dat is, dat laat zich raden. Al wat je tegenige doet, er is toe, ja zeker, er is toe. Hoe kunstzinnig wie het? Ik denk dat het heel kunstzinnig is. Dat deze mensen echt vanuit hun hart dwanden binnen om theater te maken en ze willen daar lekker eten bij je maatje. En het geheel vond ik wel heel erg verrassend, ja? Heel erg goed. Lekker nagenieten, dames en heren, met het tootje van Olijf en Zo.